Midden op het Brabantse platteland, aan de rand van eindeloze maisvelden, rijzen de gebouwen op van ASML. Voor wie er nog nooit van heeft gehoord, ASML heeft meer invloed op ons leven dan welk ander Nederlands bedrijf ook. ASML maakt chipmachines, machines om microchips mee te maken. En de wereld schreeuwt om chips. Er is zelfs een geopolitieke strijd uitgebarsten om de productie van chips. In het jaar dat de wereld op zijn kop is komen te staan en er extreme krachten op ASML worden uitgeoefend, opent dit buitengewone bedrijf eenmalig zijn deuren voor de buitenwereld. Inmiddels zegt de inlichtingendienst van Oekraïne dat er 127.000 manschappen van de Russen aan de grens tussen Rusland en Oekraïne zijn samengetrokken. Het is 9:09. We gaan naar ASML. Goedemorgen. Goedemorgen, Bas. De vraag neemt toe. Het aanbod blijft gelijk. Wat kunnen jullie doen? Het viel me op dat jullie het laatste kwartaal alleen hebben geleverd aan partijen in Taiwan, Korea en China. The Chinese wanted your technology. The Biden administration put pressure on the Dutch government to say no. What do you make of the trade tensions? Ik las dat ASML op verzoek van de Europese Commissie een soort visiedocument maakt voor de Europese chipindustrie. Ja. Kun je daar iets over uitweiden? And of course you supply the companies that make those chips. You mentioned TSMC there, Peter. U bent bezig met geavanceerdere machines. Met Intel heeft u ook daar een afspraak over gemaakt. Kunt u even uitleggen wat daar beter aan is aan die machines? Door de explosief gegroeide vraag naar chips is ASML uit Veldhoven boven komen drijven als de allerbelangrijkste schakel in de wereldwijde chipindustrie. Zonder ASML geen chips en zonder chips geen vooruitgang. Tot voor 2 jaar geleden kende niemand ASML. Hij heeft dan de rest van de wereld opeens ontdekt dat ASML zo belangrijk is. Ja, dat er nu... Dat klinkt raar, ja. Zoals de BBC zei, een relatief obscuur Nederlands bedrijf. Ja, ja. Het is inderdaad... Je bent trots op, hè? Ja, ik vind het fantastisch. Daar zijn we natuurlijk helemaal niet meer. Maar zo was het natuurlijk wel. Alle apparaten ze hebben tegenwoordig chips. En ik durf te beweren dat er geen enkel elektronisch apparaat in je zak zit waar niet een chip in zit die niet gemaakt is met een ASML-machine. We hebben nog steeds andere bedrijven die vergelijkbare machines maken. Maar wij maken wel toevallig even de beste machine. Dus als je dan... Maar goed, de slager zegt ook hier de beste worst. Maar hoe weet jij dat je de beste machine maakt? Omdat de meest geavanceerde machine die je op dit moment kunt kopen... dat is de EUV-machine, de Extreme Ultraviolet machine. Er is er maar één bedrijf in de hele wereld die kan maken. En dat is hier in Veldhoven in Nederland. Dit model heet de TwinScan NXE3400D EUV lithografiemachine. Voor iets minder dan 200 miljoen euro te koop. Om chips te maken gebruik je zogenaamde wafers, lichtgevoelige schijven gemaakt van silicium. Op de wafers worden extreem kleine patroontjes geschreven in nanometers, onzichtbaar voor het blote oog. En dit komt er dan uit. Een moderne Brabantse nanovlaai, vol chips. Een chip, kijk, als je nou, we beginnen met een telefoon. Hè. Als je nou een telefoon open zou breken, moet je niet doen. Maar stel dat je hem kapot laat vallen, dan zie je allemaal van die zwarte doosjes. Dat noemen wij chips. En in die chips zitten bijvoorbeeld de geheugenkaarten en daar zitten al je foto's op. Nou, als je nou zo'n geheugenkaart onder een microscoop zou leggen en je zou inzoomen, dan zie je op het laagste niveau allemaal kamertjes. En in ieder kamertje zit of een 1 of een 0. Dat is je informatie. Je foto die je net genomen hebt. En dan komt het, dan moet je dus die foto kunnen lezen. Nou, dan moet je dus al die kamertjes kunnen, al die deurtjes van al die kamertjes kunnen openen. Dus er zit een heel patroon van spoortjes
Het is eigenlijk een driedimensionale bouwwerk. Onderin liggen de informatie opgeslagen. Daarbovenin zitten allemaal gangen om tot die informatie te komen. Dan wil je steeds meer foto's op kunnen slaan op zo'n ding. En dus moet je steeds meer kamertjes hebben. Nou, dat ding blijft even groot, die telefoon. Dus die kamertjes worden steeds kleiner. Dus wat je moet doen, is je moet hele kleine kamertjes maken. En dan moet je daarna weer allemaal gangen maken om die kamertjes te adresseren. Onze machine print het patroon van de kamertjes. En daarna printen wij het patroon van de gangen. Sommige chips worden gebruikt om data op te slaan. Dat noemen wij geheugen, memory in het Engels. En andere chips worden gebruikt om te rekenen. Hoe kleiner je kunt printen, hoe meer kamertjes, hoe meer geheugen, hoe meer rekencapaciteit. Dat klinkt eigenlijk van, het is een kwestie van niets doen. Gewoon kleinere kamertjes. Ja, dus maar je hebt allerlei interessante uitdagingen als architect. Want dat kamertje, ik zei al, je moet de kamertjes printen, maar daarna moet je die gangen printen en die moeten wel precies aansluiten. Als je dus door de gang loopt, moet je wel bij de voordeur komen en niet midden in het kamertje. Dus dat betekent dat je heel nauwkeurig, nauwkeurigheid praten we over een duizendste van de dikte van je haar. Dus je haar is 50 micron. Wij praten over nanometers, dat is 1000 keer zo klein. Dus 10.000 keer dunner dan een haar moet je heel nauwkeurig dat gangetje op zijn goede plek zetten. De fabrikanten van chips verdringen zich aan de poorten van ASML om meer machines van ze te kunnen kopen. Dat zijn met name Samsung uit Korea, Intel uit de Verenigde Staten en TSMC uit Taiwan. En die concurreren weer met elkaar. Het bouwen gebeurt in de clean room. Het is hier nog schoner dan in een operatiekamer. En langzaam lopen, want er mag hier geen enkel stofje gaan dwarrelen. Bijna niemand mag hier naar binnen. Alleen degene die bouwen aan de machines en de mensen van de VPRO natuurlijk. Al zouden we niet de eerste als journalist verklede spion zijn die hier geheimen komt stelen. Let dus goed op. Good morning everybody, by the way. Elke dienst beginnen de monteurs met het bespreken van het werk en de problemen die moeten worden opgelost. Who wants to share anything about materials? Joost? Yeah, we lost hours or almost a day about the dynamic links. We were lost. Please use Vespa to get it back to the tool cabin so we can take it out again because now we're lost more than a day. Coil SE lost during their way to vacuum workshop? Yes, lost those two, and we are investigating where it is. And maybe we need to help also, if you see this gray box with these coils. We have all hands meeting coming up on Friday. That is also a possibility to shout out the emotions that are there. And of course, in the end, some drinks. Ja, ik denk dat even goed moet kijken wat hier nu gebeurt. Want bij de die ringdraai bedoel jij? Dan moet je eigenlijk even een waterpasje opleggen en dan kun je aan een van de zijkanten die 100 mm meten. Ja, we have to lower it. Laten we zeggen, dit is niet het beste ontwerp. Ja, je had van tevoren niet over nagedacht dat je ding kon bewegen natuurlijk. Exact. 101 mag, hè? Ja, 101 plus of min 1. Ja, is prima. Oké. We keren even terug in de tijd. Want zo groot als ze nu zijn, zo klein waren ze 40 jaar geleden. ASML komt voort uit Philips en begon met het laatste model chipmachine met het formaat van een koelkast, de PAS 2000. Jarenlang was het aanmodderen, maar net zo vaak maakten ze dat ene stapje voorwaarts. Tot dat moment zo'n 25 jaar geleden, toen maakten ze de Giant Leap. Toen ik begon met EUV bij ASML, dat is 25 jaar geleden, toen waren er ook andere routes. Sommige mensen zeiden, je moet het niet meer met licht doen. Licht is zo 1900.
Je moet het met elektronen doen. En er waren weer andere mensen die zeiden, nee, je moet het met ionen doen. En er zijn weer andere mensen die zeiden, nee, je moet een stempel maken. En dan zo, net als met die vroeger met die aardappels, moet je gaan stempelen. En er waren allemaal serieuze opties. En er werd allemaal serieus aan gewerkt. En ook nu weer zijn er mensen die zeggen, nou ja, het is bewonderenswaardig dat je het aan de praat hebt gekregen, maar het is wel het einde van de oefening. En zeggen, ik heb ideeën, wij hebben ideeën hoe we het door moeten zetten. Maar je moet je altijd weer afvragen, is dit de enige weg? Nee. Is dit de juiste weg? Dat is de vraag. In een film met een gekke professor, dan zie je dit. Ja. Nou, jij is zo voor de film en ik ben de gekke professor. Dus ik moet licht maken met een golflengte van 13 nanometer. Hoe maak ik nou dat licht? Ik schiet een tindruppeltje in een vacuümkamer, dus een lucht in het luchtledige. Een vloeibaar tindruppeltje met de dikte van jaar. Die schiet ik 50.000 keer per seconde in die kamer. Met een snelheid van 100 meter per seconde. Dan staat er een hele grote laser. Als je naar de auto-industrie gaat en je ziet een laser die zo'n staalplaat doormidden snijdt. En dan vier van die lasers. En vier van die lasers die raken die druppel twee keer. En die raak ik precies in het midden. Met de eerste lichtpuls. Dat druppeltje begint, dat spat uit elkaar, dat wordt een soort pannenkoek wordt dat. En dan raak ik hem nog een keer, weer precies in het midden. En dan heb ik EUV. Voor als u het nog begrijpt, dit is dus de belangrijkste technologie waarmee ASML zijn voorsprong heeft verkregen. En dit is dus precies de kennis die spionnen proberen te bemachtigen. Het is een van de grootste spionagezaken ooit bij een Nederlands bedrijf. Het slachtoffer, chipmachinefabrikant ASML uit Veldhoven. Dat wat jullie doen is zo speciaal en bijzonder dat jullie rekening moeten houden met spionage. Sterker nog, ja. Dan wordt hier gespioneerd. Ja, daar moet je vanuit gaan. Informatie en kennis en informatietechnologie en patenten en bescherming van je informatie, cruciaal belangrijk. Ja, nee, maar dit is een strategische plek geworden in Nederland. Dat is het ook. Net als een kerncentrale. Dat is het, daar ben ik het ook helemaal mee eens. In information security werken honderden mensen. Niks anders alleen maar met informatiebeveiliging bezig. Honderden mensen. Tientallen miljoenen, denk ik, 50, 60 miljoen per jaar uitgeven om onze informatie te beveiligen. En dat groeit met dubbelcijferige percentages elk jaar. De technologie is zo gevoelig dat zelfs de president van de Verenigde Staten zich ermee bemoeit. Eerst Donald Trump en daarna Joe Biden hebben ASML gedwongen geen EUV-machines aan China te verkopen. ASML is de tolpoort van de digitale snelweg. De productieketen van chips is verspreid over de hele wereld. Het is een groot netwerk van specialistische bedrijven. Maar omdat de geopolitieke spanningen oplopen, doen de grote mogendheden er alles aan om de chipproductie in eigen handen te krijgen. De chip is een strategisch goed geworden. En zo wordt dat obscure bedrijf, waar nog nooit iemand van had gehoord, ongewild inzet van een strategisch steekspel tussen de wereldmachten. ...90% of the most advanced chips are made in Taiwan. China is doing everything it can to take over the global market. I made this clear to President Xi of China. We need not have confrontation. But we have a stiff economic and technological competition. And we're going to insist everyone, including China, play by the same rules. Ik ben geen politiek ideoloog. We zijn zakenmensen. Ja, maar je wordt wel de politiek ingetrokken. Luister, dat is waar. Dat is absoluut waar. Maar de schoenmaker blijft bij je leest. Mijn taak is geen geopolitiek. Mijn taak is om vooral aan al onze klanten over de hele wereld te leveren wat onze klanten nodig hebben. Omdat ik geloof, persoonlijk geloof, dat die semiconductorindustrie met die chips, de digitaliseringstrends die we nu zien,
naar een volgende niveau dus kunnen brengen, waardoor we oplossingen dus kunnen bieden voor veel maatschappelijke vraagstukken. Ja? Dat is waar ik in geloof. Daarom vind ik de industrie belangrijk. Europe is the world center for semiconductor research. And some of the essential machines to produce the most advanced chips in the world are made in only one place in the world, right here in Europe. But I want us to become a strong player all across the chips value chain. By 2030, 20% of the world's microchips production should be here in Europe. Ook Europa doet heel veel duiten in het zakje. In nauw overleg met ASML heeft Ursula von der Leyen dit jaar de European Chip Act gepresenteerd. En het duurde niet lang of Joe Biden presenteerde de US Chip Act. We are going to invest in America. We're going to stamp everything we can made in America, especially these computer chips. America invented these chips. These chips help power NASA mission to the moon. The bill calls for authorizing nearly $90 billion. And this is why we get these big investments in these CHIPS Act around the globe. But if you add it all up, it's hundreds of billions that will become available for the industry. Die chipindustrie die gaat dit decennium meer dan verdubbelen. Nou, moet dat dan alleen in Korea gebeuren of in Taiwan? Dat zijn niet de geopolitiek meest stabiele gebieden. Dus dat er dan regeringen zijn over de hele wereld zeggen, maar wacht eventjes, we hebben net COVID gehad. En dan kwamen we erachter dat alle grondstoffen voor de vaccins plotseling maar op één of twee plekken in de wereld te verkrijgen waren. En dan is die afhankelijkheid is niet wederzijds, is enkelvoudig. En daar kunnen we ons niet meer voor oorloven, als dat zo belangrijk is. Yeah, I think we're currently working at our maximum capacity. I think we're basically sold out. Dat betekent dat we capaciteit bij moeten zetten. We moeten dus fabrieken bouwen. It took us 40 years to build that capacity. Well, the next 10 years we need to double it. Een geavanceerde chipfabriek die kost $20 miljard. Maar dit zijn geen koekjesfabrieken. Ja, dus dat kost 2 tot 3 jaar. Iets naar rechts. Ja, zo gaat het goed. We gaan mensen aannemen. We hebben vorig jaar 6000 mensen aangenomen. Die moeten allemaal getraind worden. 2022 we will ship more machines than we did in 2021. In 2023 we'll ship more machines than in 2022. We can ship more systems because we just built those machines faster. How long will it take for China to develop EUV lithography that will compete or substitute for ASML's technology? Yeah, it's a good question. But the technology that's in there is decades of know-how. It's not patents, it's know-how. So you need to replicate that. And I'm not saying it cannot be done, because the laws of physics are the same in China as they are here. So what do? You just go faster. You go faster. You innovate. You go to High NA. You go beyond High NA, which, by the way, we're also doing in no research. Yeah? So I think this is what you do. Relentless investment in innovation.